Bartar Vlogs, aka the reaction boss. So back in with another video for you guys. So now we heard a song from the Netherlands, you feel me? Shout out to my followers on Twitch. They recommend this song. So check it out and for that enjoy it. So we're gonna see what's going on. Leave a like, comment, subscribe, share. And if you are from the Netherlands, let me know below in the comment section, you feel me? Shout out to KK4405 on Twitch. Let's get to it. Let's see what they're talking about with this song. It's called Freddy and Jason. It's Netherlands drill music, basically. That's what I'm checking out right now. So let's go. Let's go. Let's see what they got going on with this. Let's go. Yeah, let's hear some Naruto sound effects in this one. Gla gla boom. Waar is choo-choo bitch? We roken choo-choo bitch. Ze vissen pas shit is die fucking trip. Lopen met G's, ook ik lees het quick. Flippy yo. Wait, you saying about G-Shock watches and shit? Hold on, I gotta read. I thought it was in English. Hold on. Let go. Waar is choo-choo bitch? We roken choo-choo bitch. Ze vissen pas shit is die fucking. We smoking choo-choo. Wait, what is choo-choo? We smoking choo-choo bitch. What? Where is this a diss track, yo? Bitch, we roken choo-choo bitch. Ze vissen pas shit is die fucking trip. Lopen met G's, ook ik lees het quick. Flippy yo, zijn vader gesplit. Choo-choo smoke, PPMO. Niggas smoke, they want no smoke. Hij schreef dat hoeski in zijn hoofd. Die leeft hem omlaag, maar zijn vader omhoog. Geen 12 maanden, want joe, dood. 4 praat shit, zijn vader is gesmokt. Ze lieten hem daar met de oor in zijn hoofd. Damn, is hij gesmokt? It's just like New York drill music. Boom, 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 boom. Gla, gla, boom, bra, boom. But yes, this track, okay. I'm locked in. Lieten hem daar met de oor in zijn hoofd. Damn, is hij gesmokt? Hij krijgt ze net Kobe. Mannen zeggen Shen, jij gaat naar hel. Ik zeg ze I know be. Choo-choo smoke, BPMO. Jullie geslep in de fucking O. Op in de ride, ik wil naar war. Kankerfam gaat door. Draag bij voor je kinderschool. 3 lach man is die. In front of the kids is crazy. Bro, what is y'all doing in the Netherlands? I thought that when I hear Netherlands, bro, I just think of like, what? I don't even know. I don't nothing like this. Nothing like this. I ain't gonna lie. Like Netherlands, I don't think of nothing like this. But let's go though. I'm fucking with it. Let's go. Laat maar me dood. Money en beef, stack concept blow. Wanneer ga ik poppen door de kankerhoofd? Deze kanker krijg je zo hoog. En choo-choo maakt me higher shit. Ik zet hem in een blow. Die bullets lijken higher bitch. Ik geef het door de hoofd. Mijn niggas staan bij Florida met choppers op hun schoot. Hoor je 100 geven, pull up met de handen. Nog geen zo'n naam, mama afzeggen underground. Praat zit, zijn vader is gesmokt. Wie hit in de lift en hij krijgt in het koop. Die allo die heeft honger, hij eet je op. Do they have any people in the Netherlands that actually like rap? I would say rap in English. Do they speak English in Netherlands? Let me find out. If you see in the chat. Allo die heeft honger, hij eet je op. Logisch, geen oorblok, maar hij kreeg het net OD. 14 en we blaas op feestje. Die smoke trekt die dingen en hij geeft je. Headshot gang, die bullets ga je eten. Blaas naar je hoofd en ik wist je gegeven. Geen poging tot we komen voor je leven. Als het moet kom ik dan daar in mijn eentje. Vrienden hitters, je weet hoe ze het geven. Stap uit met drip en ik geef je die regel. Je gaat 9 meter onder die tegels. Waar is choo-choo bitch? We roken choo-choo bitch. Ze vissen pas shit is die fucking trip. Lopen met G's, ook ik lees het quick. So is there another artist that's called Choo Choo? Also, now we speak Dutch. Some of us is English. Okay, some words is English. Alright, cool. But did the other artists reply to this one? To this track? Let me know. Die jongens zijn vader gesplit. Choo-choo smoke, PPMO. Niggas smoke, they want no smoke. Hij schreef net hoeski in zijn hoofd. Die leeft hem omlaag, maar zijn vader omhoog. Geen 12 maanden, want joe, dood. 4 praat shit, zijn vader is gesmokt. Ze lieten hem daar met de oor in zijn hoofd. Damn, is hij gesmokt? Hij krijgt ze net Kobe. Mannen zeggen Shen, jij gaat naar hel. Ik zeg ze I. Wait. Am I reading that right? Did he just say crush like Kobe? No. Crush like Kobe. Netherlands, bro. What do y'all got going on? Listen. Yeah, but that's without caption. Okay, I understand, right? I ain't gonna check that one out, bro. Am I reading this shit right? Let me move this out the way. Y'all see what I say? Like, yeah.
Nah, why y'all coming like that in the Netherlands, bruh? Nah. Mannen zeggen Shen, jij gaat naar hel. Ik zeg ze, I know Ik wil niet voor je liefde, maar fuck it tot. Iedereen is een fuck it op. Wil ik op views op blok. Word niet gek als ik bok it bok. Dit is die man shit, wie drop. Choo-choo op die je praat met God. Choo-choo dip van de Jordan God. Gekke jongen. I gotta move this so y'all can see the text too. Yeah, I'll put the Instagram and stuff. Yeah, I'll put it up there. Since we got captions, because they're coming different over here in the Netherlands, y'all. Met fashion stuff. Joko baby gaat zitten in een box. Joko choo. If y'all trying to comment, y'all hit that follow button. You ain't gonna wait no time. Y'all could comment. Y'all could comment and talk to me in the chat if y'all new over here. Put that up. Hij was your boo, kom jok. Oh, wait, weer even bal als ik bok. Mes op mijn face like Jason Dog. Movie belly, we rennen op pops. Keep topping, dead ops. Kom op de blok en je eerder gaat bos. Ik kom met de zoo, één vrienden met drugs. Ren niet op mij, ik laat je als een crocs. Je wordt gehit met de taal van een klok. Je vader is dood en ligt onder een rots. Rip duur shit, mini back ten boss. Kit in je rug en je bek gaat bos. Als ik het nek, jij bos die back. Strand als gang, ik kiet je in je nek. Geen Nike, maar ik kom op je rennen met tech. Bang, voorwaardelijk jeugd TBS. Dus als ik slide, dan weet ik ga weg. Dus als It's like it reminds me of New York rap, but it also reminds me of freaking what's them called? What's it called again? Is it UK? They do the drill music also. Yeah, it's the same. It's the same thing. It's all the same thing. It's probably a different little language, as you say, it's Dutch, but like it's the same beats, same flows. It's lit. pull up, dan kom ik correct. Geen OF, wie geeft je one in je head? Vriend die waar je weet dat hij slept. Waar is choo-choo bitch? We roken choo-choo bitch. Ze vis op een shit is die fucking drip. Lopen met juice, ik ineens een quick. Voor PU, zijn vader gesplit. Choo-choo smoke, PPMO. Niggas know they want no smoke. Hij is geen dat doeski in zijn hoofd. Die ligt er omlaag, maar zijn vader omhoog. Geen 12 maanden, want joe, dood. Vibraat zit, zijn vader is gesmoked. Ze lieten hem daar met de oor in zijn hoofd. Damn, is hij gesmoked, B? Hij krijgt in het Kobe. Mannen zeggen Shen, jij gaat naar hel. Ik zeg ze, I know, B. I ain't gonna lie, I fuck with it. I'm finna post it on YouTube and see what it does. Who knows?